De band van Iepenbieren basisschool Het Pompenblad in de Westereen binnen deze dagen volop dwaande bij een actie voor Oekraïne. Ze zamelen zo volle mogelijk plastic flessen in om geld op te halen voor slachtoffers van de oorlog. Deze actie is onderdeel van een landelijke actie Giro 555. Nou, een famke bij ons uit de klas die hier toch bedacht dat we dit zouden doen. Hebben maar de hele klas hebben flessen inzamelen en ja, nou staan we hier. We binnen langs de huizen gaan en als zelf heb ik nog flessen hier is goed dat ik meenemen. En we hebben op school hebben ik nog heel veel tassen te staan. Wij komen statiegeld te leveren voor het Oekraïne. Ja. Oh, dankjewel. Ja. Ik vind die beelden eigenlijk best wel een beetje eng, want het zou maar hier gebeuren, dan zou het net fijn vinden. Het is gewoon vreselijk. Heel veel gaan ik naar je oren laan. Ik snap het eigenlijk echt net. Waarom was dit zo dus doen? Dit hier snapt het. Nee.